belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Eerder deze week ontstond er veel ophef over een vermeende overval op een truck van Curoil. Nou, nu blijkt gaat het niet om een overval op de truck, maar om een persoonlijk conflict tussen de chauffeur en de nog onbekende persoon. Dat heeft Curoil vandaag bekendgemaakt. Niettemin blijft het bedrijf benadrukken dat het levensgevaarlijk is om een truck vol met brandstof van Curoil proberen te stelen. Bij invallen op 2 verschillende adressen in de wijk Buena Vista zijn vanochtend heel veel gestolen spullen aangetroffen. De politie spreekt van een enorme hoeveelheid gestolen spullen, maar ook gestolen beesten zijn aangetroffen. Op dit moment wordt nu gekeken wat er allemaal voor spullen zijn aangetroffen en ook van wie die afkomstig zijn. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 di già luna per viernes voor die setor de mente te cu setor de noche pa turno servicio nang of patrão cita. Se você traz cita pa já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, pone o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Twaalf scholen op Curaçao staan op de planning om de komende zomervakantie groot onderhoud te krijgen. Dat heeft minister van Onderwijs Sitré van Heijdorn tegen Extra gezegd. Hij heeft 30 miljoen euro van Nederland gekregen voor schoolonderhoud. De concrete invulling daarvan, inclusief de uitvoerende aannemers, worden bekendgemaakt op 15 juli. Daarna kan meteen worden begonnen, aldus van Heijdorn. De bedoeling is om de scholen met de grootste problemen eerst aan te pakken. In de tweede ronde komen dan de overige meer dan 30 scholen aan de beurt. De vakbond op Curaçao heeft zich verenigd om een brief te schrijven aan staatssecretaris Alexandra van Huffelen van Koninkrijksrelaties. Het gaat om de vakbonden APVO, SAP, NAPB, STRAF, STSK en DOEN. In de brief gaan de vakbonden verder in op het terugtrekken van de 12,5% korting op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. Ze willen de brief aanstaande maandag in Aruba aan de staatssecretaris overhandigen. De politie van Curaçao is op zoek naar 3 mannen in verband met het plegen van 2 afzonderlijke atraco's. Het gaat om de 19-jarige Angelito Filippi, die is betrokken geweest bij een gewelddadige overval bij een bedrijf op de Franklin Rooseveltweg. En de broers Walker, een 23-jarige en een 28-jarige man, die betrokken zijn geweest bij een overval op 4 januari van dit jaar. De kustwacht heeft gisteren een boot met 6 Venezolanen tot stilstand gebracht. De 6 mannen zijn overgebracht aan de politie en er zijn grote hoeveelheden drugs gevonden op de boot. Toen de kustwacht de boot in de buurt van Klein Curaçao aantrof, probeerde de bemanning er vandoor te gaan. Eerst werden waarschuwingsschoten gelost en daarna is er gericht op de motoren van de koolvast geschoten, waarna deze is uitgeschakeld en de boot tot stilstand kwam. De minister-presidenten van Curaçao, Aruba en Sint Maarten praten komend weekend samen met staatssecretaris Alexandra van Huffelen op Aruba. Op zaterdag zal het overleg alleen plaatsvinden tussen Aruba en Nederland. Zondag en maandag zullen de 4 personen om tafel zitten en zal er onder meer over de Rijkswetten en over coho worden gesproken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.